De aanmeersteiger de Meerzorg verkeert in slechte staat. De brug waarop de passagiers van de boten moeten lopen is volgens Annie Sadi, voorzitter van de belangenorganisatie Veerboten Kommewijnen, heel gevaarlijk. Sadi vraagt zich af als er weer eens een ongeluk moet gebeuren voordat de regering de aanmeersteiger uiteindelijk aanpakt. Zij is de mening toegedaan dat de regering prioriteiten moet stellen waar dat nodig is, want het geduld van de boothouders raakt op. Er is vaker aangegeven over die brugsituatie in Kommewijnen, maar hier Meerzorg. Het is een verbinding tussen Kommewijnen en Paramaribo. De situatie van de brug weet u. Mensen nemen alle risico's om met de boot te gaan, ook vanwege om de drukte te vermijden. Ondanks de prijs van de boot nu ook allang is achterhaald voor de boothouders. Maar voor de mensen is het ook zwaar om die 8 SRD te betalen. Maar de boothouders, als ze niet varen, ze zijn niet bij landie. Ze hebben helemaal geen inkomen meer. En nu zijn ze weer geconfronteerd, als u daar ziet, bij die brug. Hier waar we staan, is al de helft van die moederbalk die je noemt, ja, de foto's kunt u straks bekijken, dat elk ogenblik ook gaat storten. Dus de enige keus voor de heer is, deze brug moet liever gisteren dan vandaag aangepakt worden. Sadi geeft verder aan dat er door de vorige regering al een aanvang was gemaakt met de bouw van een betonnen brug. De bouw is echter stopgezet door gebrek aan geld vanuit het ministerie van Openbare Werken. De voorzitter zegt dat er niet wordt gesproken over werkneerlegging, maar dat zij verwacht dat deze kwestie wederom onder de aandacht van de desbetreffende ministers komt. Ik zal natuurlijk zoveel mogelijk de boothouders overtuigen om te varen. Maar die dilemma waarin we zitten, en dat moeten we ook eerlijk zijn aan elkaar. Ik kan eigenlijk geen adviezen geven meer naar de boothouders. Ja, ik zeg de boothouders, de bal ligt bij jullie. Maar ik als verantwoordelijk geef natuurlijk aan, dupeer de gemeenschap niet. Maar weet u wat voor risico wij ook nemen om in deze situatie door te varen? En het dilemma waarin de boothouders zitten is, mevrouw Sadi, als we gaan staken, als we gaan stoppen met varen, waar moeten we onze brood die we dagelijks om tafel moeten halen? Ik heb al gezegd, de achterstand van die COVID 3 maanden, De compensatiegelden van 3 maanden van 2020 zijn ook nog niet uitbetaald. Voor de zoveelste keer heb ik net aangegeven het schrijven naar het ministerie. We hebben nu ook nog geen reactie gehad. En de COVID-gelden, helemaal nog niet te praten over de tarieven conform de benzineprijzen heden ten dagen. De jongens werken echt nog net dat ze niet verhongeren en dat ze nog wat brood op de planken thuis kunnen brengen dagelijks. Het is handje contantje verdienen hier de jongens. Behalve de aanpak van de aanmeersteiger wenst de voorzitter dat ook het ministerie van Transport, Communicatie en Toerisme iets gaat doen aan de reeds lang achterhaalde tarieven.